Een nieuw seizoen. Een nieuw seizoen met DVS TV. Met ook een nieuwe trainer. En deze trainer wil zich heel graag even voorstellen. Ik weet in ieder geval hoe die heet van zijn voornaam. Die wil ik graag even noemen. Roeland. En de rest komt vanzelf. Ten Berge, dat is de achternaam, ja. Ja. Kom uit Raalte. Even kijken, ik woon samen met mijn partner. En wij hebben samen 3 kinderen, 3 jongens. Milan, Dani en Xavi. Ja, ik ben dus hoofdtrainer hier bij DVS. Daarnaast docent KNVB. Docent bij Landsteden. Landsteden Zwolle en ROC in Arnhem. Daar geef ik ook de cursus Trainingcoach 3. Dus ik heb eigenlijk een eigen voetbalbedrijfje waarin ik me laat inhuren als docent voor trainerscursussen. En af en toe geef ik nog eens wat advies aan jeugdopleidingen van bepaalde clubs. Dan huren ze mij in en dan proberen we samen de jeugdopleiding wat te professionaliseren. Dat is eigenlijk wat ik doe. Oké, het was toch uiteindelijk verrassend dat je hier hoofdtrainer werd nadat Jan Veldhuizen dus vertrok. Ja, ik zelf had eigenlijk al het idee van in de toekomst zal Roeland en DVS, dat zal nog wel eens wat voor elkaar betekenen. Ik weet niet hoe dat komt. Zou jij dat kunnen vertellen? Nou ja, kijk, ik heb in het verleden bij Go Eagles gezeten. Ik heb in het verleden ook bij Excelsior gezeten, bij Berkum dus. Dus eigenlijk zit ik heel veel in de regio Twente, een beetje Deventer. En eigenlijk nog nooit hier echt in de Veluwe. Wel ken ik DVS natuurlijk heel goed, ook vanuit mijn Go Eagles tijd. Ook met de jeugd veel gespeeld. En het kwam voor mij natuurlijk wel als een verrassing. Zo op het laatste moment had ik geen rekening mee gehouden meer met een topklasser of met een hoofdklasser. Toen DVS vrijkwam, ging er bij mij ook wel een lampje branden. Ja. Ja, jij hebt natuurlijk altijd, je bent verzekerd van employ. Je hebt je eigen voetbalschool, je vertelde het net. Maar nu komt dit erbij. En dat trekt toch wel weer even een aardige wissel op het gezin. Want topklasse, dat is voor jou ook nieuw. En dat moet je natuurlijk heel serieus aanpakken. Ja, dat is wel zo. Kijk, bij mij is eigenlijk wel het hoofdtrainerschap, is zeg maar wel voor mij de eerste baan, hobby, hè, hoe je het wil noemen. En daar gaat gewoon in eerste instantie de meeste tijd in zitten. Voor de rest heb ik daar gelukkig gewoon heel veel werkzaamheden omheen. En ik moet ook zeggen, toen ik rond ben gekomen met DVS, heb ik ook direct ergens anders toch een klein klusje laten vallen. Om maar zo te zeggen. Omdat ik gewoon weet, van hier gaat gewoon veel tijd in zitten. Topklas gaat veel tijd in zitten. Ik heb meer reistijd. En ik wil dit gewoon hartstikke goed aanpakken, deze mooie klus. Je hebt nu pakweg 3 weken gewerkt met deze jongens. Hè? Nu net een week en daarvoor ook een periode 2 weken. Ben je een beetje tevreden over je personeel? Ja, absoluut joh. Ik moet zeggen, ik ben hartstikke goed opgevangen hier. Het ziet er fantastisch uit. Alles goed geregeld. Het is enorm snel gegaan natuurlijk ook. Hè? In de korte periode gebeurt er heel veel. Volgens mij kwamen we donderdags tot overeenstemming. En ik stond zaterdags op het veld. Alle kleding, alles lag direct al klaar. Het was allemaal fantastisch geregeld. Fijne staf, direct ook veel gesprekken gevoerd met de complete staf. Goed elkaar leren kennen. Dus daar hebben we heel veel vertrouwen in. We hebben 2 weken lekker met de groep kunnen trainen. We hebben daarin 2 wedstrijden gespeeld al. Dus ik kan niet anders zeggen dat het mij uitstekend bevalt. Tevreden met de groep, want dat bedoel ik dus eigenlijk. Dat met personeel, hè, het materiaal, een beetje oneerbiedig gezegd natuurlijk, waarmee je moet werken. Ja, neem ook dat. Je gaat vervolgens, je kijkt naar alles waar je mee te maken krijgt. En alle factoren gaat uitmaken of je een goed seizoen gaat draaien. Nou, ik denk dat hier heel veel aanwezig is. En vervolgens met deze spelersgroep ook. Ik heb gewoon gemerkt, ook jong en oud, goede mix, ambitieus. Gewoon prima niveau. Dus ik heb daar heel veel vertrouwen in. Gretig en ook in staat om zelfverantwoordelijk bezig te zijn? Ja, kijk, ik denk dat het belangrijkste is dat deze club is kampioen geworden. En ik merk gewoon aan de groep dat zij enorm naar uitkijken om volgend jaar in de topklasse, of dit jaar in de topklasse te spelen. En daar hebben we al veel over gesproken met elkaar. En veel met elkaar over gesproken van wat is daar nou voor nodig. En daaruit blijkt gewoon dat dit gewoon een hele gretige groep is die heel graag wil winnen. En voor resultaat wil gaan in de topklasse. En wij zullen er gewoon met elkaar voor zorgen dat alle ploegen gewoon rekening gaan houden met ons. Ik wens je daarbij namens DVS TV en alle supporters van DVS 33 heel veel succes mee. Succes, oké. Okay.